Trainer Dwight Lodewegers, jullie verliezen deze wedstrijd 1-0. De eerste in de oefenstage die jullie verliezen. Wat zegt dat? Nou, verliezen is nooit leuk, hè? Nooit. Aan de andere kant speel je tegen een ploeg die 10e is geworden in de Primera Division. Dat is een van de weinige ploegen die van Atletico Madrid heeft gewonnen. De kampioen van Spanje, Champions League finalist. En het was volgens mij een hele gelijkwaardige wedstrijd. Wij zijn niet weggespeeld op geen enkele manier. Wij hebben veel balbezit gehad. Eigenlijk ben ik best tevreden. Er zijn ook dingen waar ik niet tevreden over ben, maar nou, ik zit best met een tevreden gevoel. Ja, waar bent u dan zo tevreden over? Nou, ik vind dat we heel kalm en rustig in de opbouw zijn geweest. Hè. Met de connectie met je keeper, Christopher, naar Jordi Buijs, naar Joost van Aken, naar je beide backs. En dat we dat eigenlijk heel aardig gedaan hebben. We zijn eigenlijk niet in de fout gestapt die je zou kunnen maken tegen zo'n team. Zo'n team dat als Levante, nogmaals, 10e Primera Division, die zakken iets door, die halen die paaslijnen weg en die hopen dat jij een fout maakt. Waar ze dan tussen stappen en dan vliegen ze zo bij je weg. En aan die uitkijk ga je zo tegen zo'n club met 4-5-0 de boot in. Nou, dat is geen enkel moment het verhaal eigenlijk geweest is. Dat is goed, maar wat kan er nog beter? Nou, er zijn inderdaad dingen die beter kunnen. Ik vind dat wij vergeleken met een anderhalve week Go Ahead grote stappen hebben gemaakt. Alleen als wij in de opbouw zitten, moet je ook tot een aanval komen. En dus die connectie naar voren toe, het volgende station. Dus vanuit de opbouw bijvoorbeeld een bal inspelen, een bal kaatsen en dan diepte doorvoetballen. Nou, dat moet nog beter. Maar tegen een heel goed voetballend team, verdedigend goed staand team, is dat niet altijd makkelijk. Maar daar moeten we nog aan werken. Ja, dan mag ik eigenlijk concluderen als ik u zo hoor dat het verdedigend goed staat, maar dat het afvallend nog wel wat beter mag. Dat is eigenlijk de omgedraaide wereld in vergelijking met de afgelopen seizoenen bij Heerenveen. Weet u dat? Ja, weet ik niet, maar ik kijk ook niet naar vorig jaar. We moeten ook geen eigen leven gaan leiden. Ik lees overal van dat ik vond dat ze vorig jaar alleen maar op de counter hebben gespeeld. Nou, dat is gewoon helemaal niet waar. En zeker na de winterstop niet. Dus ik kijk alleen maar naar nu, naar hoe ze het doen. Ja, ze hebben gespeeld met veel ruimte in de rug, de verdediging. En Christopher die zit er hartstikke goed bij. Jordi en Joost zitten heel goed in het praten, in het coachen, in het anticiperen. Dus verdedigend staan we gewoon goed. Ja, dat is prima. Ja, nee, maar dat zegt wel inderdaad dat het verdedigend goed staat. Dat het aanvallend misschien nog wat beter moet. Je mag ook concluderen dat dat misschien wel komt omdat Finn Bogason en Basacicoglu nu weg zijn gegaan. Hoe hoog is de nood voor een afvallende versterking of afvallende versterkingen? Ja, nou, ik kan wel zeggen dat de nood hoog is, maar dat weet ik ook niet of dat zo is. Ik hoop wel dat er mensen bij komen. En we moeten een goede selectie hebben hier, die evenwichtig is en in balans is. Nou, en eigenlijk moeten we op de vleugels daar gewoon iets bij hebben, want anders is het niet in balans. Ja, het liefst twee. Het liefst twee man, 1 op links, 1 op rechts. Dat zou het mooiste zijn. Al iets van een lijstje of zo, dat hij even ingeleverd heeft bij Hans Vonk, die wil ik er wel bij hebben. Nee. We hebben hier een scoutingsapparaat en die scouters gaan helemaal suf. Dus die hebben allemaal lijstjes en ik neem wel namen door en ik hoor wel dingen. En ik geef ook wel adviezen natuurlijk, wat ik ervan vind. Maar nee, dat is een gezamenlijk iets. Ja. Met wat voor spelers praten ze nu dan? Ik gok niet met Messi en zo, dat denk ik niet. Eerlijk gezegd weet ik dat niet. Ik weet niet precies met wie of voor wie ze op reis gaan, dat weet ik niet. Dank u wel. Graag gedaan.